Leren is erg van wat ze dan noemen verbinding. Verbinding in het slinkse woordenboek betekent meestal haat tegen de PVV. Zie ook hier. Ik citeer mevrouw Ollengren uit een speech te Amsterdam. Ik citeer. Wilders gaat in tegen alles wat Nederland Nederland maakt en Amsterdam Amsterdam. Weg open samenleving, weg vrijheden, weg tolerantie, weg kunst en cultuur, weg EU, weg humaniteit en beschaving. Wat mij betreft geldt dan ook, de komst van Wilders als premier of minister mag dan ook nog nooit zo dichtbij zijn geweest. Dat geldt dan ook voor de oprichting van de Republiek Amsterdam. Einde citaat. En keer op keer pleitte mevrouw Ollengren als lokale burgemeester van onze hoofdstad voor een onafhankelijk Amsterdam, samen met haar partijgenoot, wethouder mevrouw Koekenheim. En het is duidelijk wat mevrouw Ollengren hiermee zegt. Ze zegt, wat de Nederlandse burger ook zegt, wat de kiezer ook zegt, daar hebben wij maling aan. D66 is door God of door Allah gezonden. Wij zijn superieure wezens. Wij trekken ons niets aan van de burger. Als de verkiezingsuitslag ons niet bevalt, dan beginnen wij ons eigen land, ons eigen staat. Burger, hou je muil. Dat is een principieel antidemocratische opvatting. Meedoen aan democratie vereist dat je je neerlegt bij de meerderheid. Maar deze minister heeft blijkbaar maling aan de democratie. Als de uitslag van verkiezingen haar niet bevalt, dan is zij voor afscheiding van de grachtengordel en aanpalende landouwen. Een hek eromheen, dan hoeft het GroenLinks, NRC, D66-volk zich niet langer iets aan te trekken van al die tokkies, populisten en andere minderwaardigen die daar buiten wonen. Lekker veilig achter een hek, ver weg van de boze buitenwereld. Een ghetto vol met bange D66-mensen. Ollengren zegt, democratie is leuk, mits OSM wint, ons soort mensen. Anders ga ik met blokken gooien en dan doe ik niet meer mee. Nou, voorzitter, dat belooft wat voor de minister die toeziet op de werking van de democratie in Nederland. Antidemocraten 66 heeft bezit genomen van het moederdepartement. En deze minister heeft maling aan de democratie, ze heeft ook maling aan de wet en ze heeft ook maling aan de grondwet. Bijvoorbeeld artikel 93 wetboek van strafrecht als mede artikel 92, waarvan de tekst luidt, ik citeer. De aanslag ondernomen met het kenmerk om het Rijk geheel of gedeeltelijk onder vreemde heerschappij te brengen, of om een deel daarvan af te scheiden, of om een deel daarvan af te scheiden, wordt gestraft met levenslange gevangenisstraf of een tijdelijke van ten hoogste 30 jaren of geldboete van de vijfde categorie. En het staat in de uitleg, afscheiding deel Rijk, dit zit toe op het maken van een deel van het grondgebied van het Rijk tot een zelfstandig nieuw Rijk. Voorzitter, deze minister hoort niet thuis in vak K. Deze minister hoort thuis achter de tralies voor 30 jaar. Misschien kan ze daarna haar stage afmaken.